Wij gaan vandaag een pakje openen. En waarvoor heb je dat pakje? Dat weet ik niet. Omdat ik hem openmaak. Het is een roze boek. Welk boek is het? Wow. Het is de waanzinnige bomen van 39 verdiepingen. Wow. Kijk. Ben je er blij mee? Ja, heel erg. Ja? Ik ga er meteen in kijken. Wow. Een enge man. Een horrorclown. En een lachendron. Wow. En nu stoppen we ermee. Zet hem maar uit, oma.